Dag mensen, we zijn hier toegekomen bij een fort. Ik ga niet zeggen waar, maar bij een fort alleszins. We zijn voorzien met een boot. We zijn vandaag op stap samen met Exploring with Jeffrey. En we zijn voorzien met een boot, maar we hebben hier al gezien dat er hier een paar jongeren aan de overkant zitten. En die zijn al zo vriendelijk geweest om onze weg te wijzen. Maar het zal dus wel met natte voeten gebeuren. Inderdaad. Zo zeggen. Pas op, hè, want hier zitten militaire vissen in het water. Hè. Liggen er stenen in het water? Nee, dat is zo zacht. Zacht. Ja. Precies dat je zo in warme stront zit te wandelen. Ja, je zijn ons toch niet bij ons loodje ontnemen, hè? Nee, zeker niet. Want andere, hoe zouden wij er anders geraakt zijn? Ja. Die mannen zijn via de brug gekomen en die willen nog gewoon in het water zien. Dat is wel scary. Nee, hadden wij gewoon daarover Ik gesprongen. voel hier van alles om mijn voeten. Ja, weet zijn niet wat. allemaal kikkervisjes. Kikkervisjes. Ja, maar ik duizenden. Wow. Wat was dit? Dat is belangrijk nog. Dat is diep gezogen. En nu gaat dat terug naar boven gaan. Ja. Ja, man. Maar ik heb dat gebeurd. En nu zo'n politie. Allee, jongen. Je laat de broek zeggen. Oké, ja. Het is een onzeker mannen. Ja, nee, maar ik kom wel als laatste. Zoals je ziet heeft de plaatselijke jeugd zijn weg hier wel al gevonden. Of dat het dat allemaal veel legaler maakt, dat weet ik zelf ook niet. Maar het stelt me alleszins wel wat op mijn gemak. Het ziet er in ieder geval al vetjes uit. Hè. Die jongeren hadden gezegd dat er een ingang was, dat ik op uw buik moest kruipen en ik denk dat dit een ingang is. Ik vind forten altijd wel plezant vanwege die lange gangen, die donkere gangen. Ja, dit zijn ongeveer allemaal dezelfde ruimtes. Dit was de voorkant van het fort, waar dat dus ook de ingang was. Het leger komt hier nog geregeld trainingen doen. Dat hangt hier nu op die boom. Een soort schietschijf of zo. Ja. Kijk naar die deuren die ze hier hebben, joh. Er is hier dus echt wel moeite gedaan om dit ooit dicht te maken.
Volgt iedereen nog? Waar zijn die anderen naartoe? Emer. Dit is toch wel de opbouw van de vorige fort waar we binnen geweest zijn. Hè? Dan kwamen we ook van daar buiten en dat was een hoofdingang ook hier zo. Moet je nou niet direct terug naar buiten schieten? Ja, bij de andere fort was dit gewoon open, maar precies dat is hier precies ook pas achteraf bijgebouwd, deze muur hoor. Dit type opbouw van forten heet een Brialmont fort. À la mij is met de hand, hè. Oppassen, want overal zitten hier verluchtingsgaten van de ondergrondse bunker. Kijk je. Mijn ladder naar beneden. En hij is zo, mama, koop maar weer zo ladder. En hij zit er één gatje waar je zo in kunt. Dat is super hoog. Ja, super hoog. Daar Dat is zit iets je aan klimmen. 6 meter of zo. Dat is daar. Dat is daar. En Als je die tunnel Daar overwandelt. is echt zo één Daar wel een klein gatje. puntje steken, want we hadden ze Ja, we hebben 3 Ja, Wacht even, mannen. we zijn nog niet bij die dingen, bij dat trapje geweest. Kijk, normaal is hier een hele gang, maar die gang gaan we nu oplopen. Omdat ja, die gang is even... Ja, die is schud ik er wel in. Maar die gang waar ze het over hebben, die zitten hier wel open. Hè. We lopen dus nu op die gang waar dat die mannen het over hadden, maar die gang die zou afgesloten zijn. Nee, misschien kun je daar wel in. Hier zit je Daar hè, is een gang en daar kun je in. de betonnen gang. Maar we zijn misschien iets verder binnen gaan kijken. Maar kijk eens wel even. Maar doe het. Die rode shit is niet gezond. Ik wil nog mee, het is niet diep ook nu. Hè. Gaan jullie dat doen? Tuurlijk. Gaan we mee? Nee. Kom. Maar wat? Zo in volgen. Volgens die mannen zal dit de enigste ingang zijn voor het tweede stuk van het fort hier. Ja, want hier kijk maar, hier is zo een gang, maar die is even stilte. Oké mannen, we zijn hier dus in het gat aan het kruipen. Wat? Hier gaan we door. Aan de andere kant zie je dat het verder terug open gaat. Ik heb de spinnenwebben al weggehaald, dus Kijk hier ook niet bij. die haak. Succes hè. Merci mannen. Is dat lief? Nee, pikken donker. Dag. Het licht is allemaal uit. Het is hier dus zo donker. Put your light on if you want. Ah, Check eens eens goed. het is hier pikdonker. Kijk, je ziet het schermpje nog van zijn camera, maar Puur black. pitch black. Pitch black, ja. Waar is dan? Dat is gewoon neer. Dit is die lange gang waar we er straks boven gewandeld hebben. Even rekening. Maar dit is wel een eindje hoor. Allemaal aansluitingen hier. Er zal water en elektriciteit via naar het tweede deel van het fort gelopen hebben.
Dichtgemaakt? Ja. Allemaal vocht aan het plafond. We hebben hier van alles op het plafond gevonden. Maar hier staat toch duidelijk een datum. 1906 en dit is toch wel een 4. Dus ik denk dat het hier wel over hele oude muurgeschriften gaat. Je kunt hier zo ongelooflijk ver in blijven gaan in die tunnels. Hier is al een stuk ingestort precies. Kijk, al die verstevigde stukken hier. Oh, Flying Jeffrey. Precies, ja, een oven of iets, of toch? Ja, dat is een oven geweest. Zie je toch ook zwart aan het plafond en zo? Dus. Hier gaan ze de kokos. Die houden hier in het plafond uit. Dat is een serieuze haak. Hier zit nog iemand. Dat is maar alles, dit is maar alles. Ja, die is hier ook een soort kookding. Dat is iets voor overal een geweer te zetten, voor een soort bewaking van het stuk dan recht of nog. Kijk, als je naar buiten kijkt, hier rechts stond ook bunkers. Zie je? Zie je hier? Er is nog een gebouw hier net. Inderdaad, het stopt hiernaast niet. Ja, ik vrees dat we dan terug naar buiten moeten, hè? Ja. Misschien is dat stuk ingestort. Dus dat we langs de achterdeur moeten. Hier is een deur. Ha, het is niks, sorry. Een vinger gebroken. Ja. Pak. Je moet nog terug overal. We moeten nog door dat water en terug naar man. Kom on, wat is gedaan? Dat is het ziekenhuis, dat is het ziekenhuis. De vinger gebroken. dat Dat is gebroken. Is hij direct al. Au. dat heeft niet aan, maar het is belangrijk medisch. Ja, kom on jongens, dat is gedaan. Hè. Ja mensen, je moet ons excuseren. De trip is iets vroeger afgelopen. Onze beste vriend Kurt heeft juist zijn vinger gebroken. Die vinger die plooide zo'n beetje naar de verkeerde kant. Dat stond niet in de planning. Ik denk dat we hier wel ver alles gezien hebben van het fort. Maar ik denk dat de medische hulp een beetje belangrijker is nu dan een urbex. Ja, een beetje een kromme vinger hè. Ja,
Het ziet er misschien recht uit, maar ik heb juist gezien dat hij hem aan de andere kant geplooid heeft. De kant waar dat hij niet naartoe moet plooien. En ik bedoel niet de achterkant, maar ik bedoel de zijkant. Dus ja. Dat was weer een, ja. Sorry boys. No probleem. Niet voorzien. Inderdaad. De trip is vroegtijdig afgesloten. Ja, stop nou. Dus hebben straks een fotootje van de rund geplaatst. Dan weten we erover dat we klappen. Ay, caramba! Het spijt ons enorm, ik denk dat we wel een goede film nog hebben. Exploring bij Jeffrey, we vonden het te max om met jullie weg te gaan. Jullie link staat in onze beschrijving. Ik zou zeggen, abonneer allemaal bij die man op hun kanaal, want die maken echt fucking creepy films. Ja. En ja, hopelijk tot een volgende samenwerking. Hè. Hopelijk. Oké boys, Zonder brokken. op naar het ziekenhuis.